Ja, de Bende van Aken is eigenlijk een clubje mensen uit Duitsland, uit Nederland, uit het bedrijfsleven, uit het onderwijs en uit de overheid, die eigenlijk zeggen, we hebben genoeg van praten, het wordt tijd voor actie. Een bende betekent dat je, en daarvoor zijn we ook geen officieel orgaan, dat je natuurlijk de vrijheid neemt voor even af te zien van wet en regelgeving, voor te kijken van wat zijn de mogelijkheden en ergens doorheen te breken. En dat zodanig te doen dat het ook resultaat heeft. Want een bende heeft altijd resultaat in mijn ogen. Vandaar dat wij ook zeggen van nou, we hebben een geuzetitel gekozen om zeg maar, zo duidelijk te maken dat wij nu echt werk ervan willen maken dat we regionaal gaan denken. Toen ik jong was, toen ging eenieder in deze regio in Zuid-Limburg die techniek wilde gaan studeren, die ging naar de RWTH in Aken. Dat was onze Technische Universiteit van Zuid-Limburg. Op dit moment zijn er nog slechts op die hele RWTH 120 studenten uit Limburg. En dat is een bloody shame. China zit er met 1200 studenten. Die praten niet over taalproblemen. Die weten, daar kun je heel goed onderwijs krijgen. Die passen zich aan en die studeren daar op een fantastische manier af. De focus van de Bende van Aken ligt op het toptalent hier in deze regio te studeren, een technische opleiding te geven, afgestemd op de noden en de behoeften van het bedrijfsleven. Dus in de sterke sectoren waar wij sterk in zijn en we nog sterker in willen groeien. We gaan gewoon daaraan werken om studenten voor deze regio te behouden, hier te laten studeren en hier te laten werken. Daarom bieden wij die nieuwe studenten ook een zomercursus Duits aan. Maar één ding zal ik u zeggen, als je daar gaat studeren, in een paar weken tijd, dan is Duits geen enkel probleem meer. Je droomt in het Duits, misschien van de studie, maar wellicht ook van hele andere dingen. Nou ja, ik denk dat de toekomst van Limburg niet zozeer kijken naar de Randstad is, maar meer naar zichzelf kijkend ziet welke mogelijkheden dat er zijn. We hebben je ziet het, de mouwen opgestroopt. We hebben resultaat. We zijn van 6 naar 30 gegaan. Een aantal studenten die daadwerkelijk zijn geplaatst bij de RWTH. Dat is pure winst. En ik denk dat daar de trend in zit dat we veel meer studenten kunnen leveren aan de RWTH die ook straks weer hier hun werkkring kunnen vinden. En dat is goed voor de toekomst van Limburg.